Super leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video van Lakkamp Junior. Vandaag gaan we het kinderfeestje van Thelma vieren. En dat wordt niet zomaar een feestje, want vandaag gaan wij een slaapfeestje doen. Ik denk, nou hebben we ook al wat lekkers hier op tafel staan. De jongens zijn allemaal namelijk buiten in de tuin. En dan nou gaan we ze zo even naar binnen roepen. Al is er eentje al heel ongeduldig. Die heeft, wat wil je hebben? Waarom? Nee, even wachten. We moeten echt snel zijn, want hij breekt zo de deur door. Maar wat gaan we doen? Wij gaan gewoon een gek slaapfeest geven. Zeker. Maar jongens gaan zo naar binnen laten roepen, want er moet ook een slaapplek gecreëerd worden. En dat moeten zij natuurlijk wel even zelf gaan doen. Wij hebben iets super goed geregeld, want Essa en ik hoeven de plekken niet in de kaart zetten. In de kaart? Nee, ik heb wat verknapt. Zullen we die jongens maar naar binnen halen? Hij staat ongeduldig te wachten. Hij heeft hem op. We gaan de deur open doen. Oké, kijk waar die heen gaat. 2, 1, nee. Wat wil je hebben? Daar wil jij naar binnen, vriend. Wacht. Stop, ik wil hier aan zitten. Bij een slaapfeestje hoort slaap. Bij een slaapfeestje hoort slaap. Moet je slapen? Ja, maar waar ga je slapen? Op een slaap? Slaap. Slaap. Op een slaapplek. Oh ja. Dus wat gaan we nu doen? We gaan een slaapplekje voor jullie zelf regelen. Ik heb voor jou een tas. Kijk eens. Succes. Het is heel goed geregeld, hè? Oké, jongens. Hebben jullie allemaal jullie spullen? Ja! Oké, wij hebben vandaag een verrassing voor degene die als eerste zijn tijd klaar heeft. Dan gaat de tijd nu in! Oké, we zijn 20 minuten verder. Doe jij? Nou, die is er nog niet. Hoe ver ben jij? Wacht. 1, 2, 3 aan één tent! Wow, kijk, Eli is een tent. Hij is al bijna klaar. Volgens mij gaat hij iemand winnen. Met de hulp van mij. Wacht eventjes, jij, hè? Hey. Zo, kijk eens aan. Alle tentjes staan hier zo klaar. Ziet er allemaal leuk, maar iedereen zit in zijn tent. Maar jongens en meiden, ik ga jullie de winnaar laten zien. Even kijken, was het deze? Nee, die. Hey, jij bent de gelukkige winnaar. Jij gaat zo meteen zien wat je hebt gewonnen. Jongens, even een applaus voor Jesse. Iedereen wil dit. Zeg, wil jij dat ook? Zeg, ja. Yes. Ja. Yes. Hij heeft gewonnen. Jij mag als eerste kiezen welke dansje wil. Yes. Mag even. Ik zou deze nemen. Sorry, Mias heeft de eerste al gepakt. Oké, jij pakt die. Debra, jij mag daarna kiezen welke pak jij die. Jongens, eet smakelijk. Maar jongens en meiden, laat het weten tussen 0 en 10. Welke cijfer geven jullie aan zo'n slaapkampje? Orde, luister naar de baas. Sorry, daar staat de baas. Ik bedoel, luister naar de tweede baas. We gaan vergaderen. Hoe laat gaan we naar bed? We gaan stemmen vandaag. 9 uur slapen, 10 uur naar bed. Wie wilt er om 11 uur naar bed? Om 12 uur naar bed? Wie wilt gewoon niet slapen vandaag? Een bedje had uit, daar zit ze lekker? Ja. Oké, top. En daarachter ook? Oh, en de anderen zetten hier zo eventjes hun energie kwijt. Ik hoop dat ze behoorlijk moe worden met de potje voetbal, want dan kunnen ze ook dit beter slapen. Wacht, ik moet even Essa zitten. Hier moest ik zijn. Essa die is even lekker zat maken, want Daryl die wou heel graag frietjes met kippetjes. Lekker. Inmiddels zijn we alweer uitgegeten. Het ging heel erg snel. De jongens zijn alweer lekker naar buiten. En wij zijn hier even bezig met wat voorbereidingen. Wat? Wij gaan deze avond ook gezellig. Bingo avondje. Dus we hebben hier de bingo draaimachine. We hebben allemaal prijzen die ze kunnen gaan winnen. En we hebben straks ook een speciale gast die de bingo voor ons komt gaan doen. Zijn jullie klaar voor jullie bingo gastheer? Blijf zitten. Kom maar. Oké. Het is tijd voor de gastheer van vandaag. Hoester! In mijn hoester hebben ik jullie winkel weer in vandaag! Dit wordt een leuke avond! Oké, is er klaar voor? Applausje voor ons gastheer! Yay! Vandaag goed staan! Oké, vandaag jongens en meisjes, ik winkelavond. Wauw! Kijk, applausje! Mahmoud! Als jullie valse bingo doen, ga je zien en zing voor mijn liedje. Oké. I20, volgende! I29. Oh, goed zeg ik. Heel goed. 29! G49! Oké, we hebben een nieuwe bingo mini gast hier. Junior, waar moet staan? 3-4. 34. Bingo! Bingo! We hebben de eerste bingo! Applaus, jongens! Allemaal naar voren!
Kijk wel echt eens. Oh, ja. Oké, okay, nou, hij heeft dus de even gecontroleerd. Hij mag een klein prijs. We gaan straks voor de grotere prijs aan die kat. Wat is je? Nee! Applausje, familie! Hey. Virginia, goed zo! En deze jongen heeft Bingo! Ja! Gummetjes in fastfood. Kijk hoe leuk! De grootste prijs wordt nu gepakt. Welke ga je pakken? Deze. Oh! Neem maar mee, snel weg. Mahmoud Star wil die ook hebben. Iedereen heeft uiteindelijk prijs. Laat zien. Zijn jullie blij met cadeautjes? Ja! Oké, zeg Mahmoud! Star! Mahmoud! Star! Mahmoud! Star! Allee, ik vind het echt mooi. Prachtig applausje. Het is bijna 10 uur. Iedereen heeft de pyjama's aan. Het is tijd voor een filmavondje, maar dan wordt je aan de deur geklopt. En daar is... Mamma mia, pizzeria. Wie heeft er zin in een lekkere pizza? Yeah. Het was een van de mensen van Devon om ook een filmavondje te gaan doen. Met heerlijke pizza's erbij. Wie wil New York pizza van Nieuwegein? Nee, het was lekker geblest hierbij. Ik zou dat naar hun trouwens. Oké, de pizza's zitten heerlijk op schoot. De film die we gaan kijken is... Welke jongens? Jurassic Grill. Jurassic Barbie. Grill. Okay. Het is de volgende ochtend. Jongens, ik heb een vraag. Hoeveel energie hebben jullie nog? Oké, jongens en meiden. Laat even weten onder de reacties. Hoeveel uur denk je dat zij geslapen hebben? Maar, wat gaan we nu doen, Esra? We gaan naar... Ja, schoenen aan, weg. Jullie hebben energie. Kom, weg, wees. Kom, kom. Weg, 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 weg. Aan mijn huis, weg, ja, weg, weg, al bij mijn huis. Het is nou de tijd om een potje te gaan bowlen. En Devran en Sarah staan er klaar voor de eerste bal te gooien. Die gooit dus eerst vrij, kom. 3, 2, 1. Die gooit een mooiere bal. Oh, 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 hebben we de strijk? Oh nee, Sarah niet. Wat gaat hij van Devran doen? Wat gaat hij doen? Het is even opwarmen. Even opwarmen. Ja. Oké, vandaag gaat het anders worden, want vandaag is het team Devran tegen team Sarah. Wij gaan kijken wie gaat winnen. Hier zijn we de totale punten zien. Wij staan nu op 100 punten en zij staan op 39 punten. Oké, alles kan hè. Oké, Mias gaat ook even een balletje gooien. Red ons met spel. Strijk, waar die uit. Jij bent Mias in het team hè. Oké, even goed zetten. Ja, ja. Oh, oh, dat is ook een nieuwe tactiek tegenwoordig. Wat denk je Mias, strijk of niet? Hij wel gestrijkt, want ik ken hem niet 2 keer. Dat is... Kom op Mias, we gaan voor een spel. Daar gaat hij. Daar gaat hij, daar gaat hij, daar gaat hij. Ja. Goed gedaan. Je deed als Mia sturdy. En waar gaat hij heen? Oh, hij gaat de sturdy op de bowlingbaan. Go, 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 go. Kijk onze punten allemaal, jongens. Hey, we doen het goed, hoor. Ja, we doen het heel goed. Eli, oh nee, jij hoort niet bij ons. Nee, nee. Je hoort bij ons, hè. Ga weg. Kom hier, kom, kom, kom. 9 punten, Debbie. Debbie. Hij verlaat me gewoon. Hij verlaat me gewoon. Die strijk telt niet. Ik heb gewonnen. We gaan op naar het Lace Game en kijken of jouw team nu ook kan winnen. Okay. Van mij. Oké, okay, even kijken. Jouw tanden. Zijn ze wit? Oké. Okay. Oké, okay, lag ze allemaal? Ja, heel mooi. Maar we gaan weer dezelfde teams doen. Team Sarah en Team Devran. Wie gaat er winnen? Yeah. Jij ziet echt eng uit. Kijk zo bij je ogen. Huh? Ben je echt oprecht? Je ziet echt... Jij lijkt weer paarse, groenig. Oké, okay, Team Blauw gaat erin. Maar gewoon jij niet, Danny. Team Blauw. Eerst Team Blauw. Team Blauw gaat. Alleen Lily. Hier wordt je afbouwd. Oh, Mimi! Mimi blijft toch hier? En wij gaan even de rest even vinden. Oké, okay. We gaan even kijken waar iedereen is. Wat? Het is 3-4. Zoek ze! Kom, oh. Het ziet er echt super vet uit. Oh, man, dino's hier zo. Oh, man, muren bij je achterkant. Ah! Nee! Ah! Ze schieten mij nu al. Oké, okay, jongens. Het wordt tijd voor mij om te gaan beginnen. Jongens, wie denk je dat gewonnen heeft? Jullie hadden 6 varkens. Smoesjes, wie heeft er gewonnen? Team Sarah of Team Devran? Ja, maar jullie konden veel meer mensen schieten. We gaan zo schieten. Daar komt hij dan. Team Rood heeft gewonnen. Hey, waar is Team Rood? Verlegen Smurf heeft de meeste punten. Oh, wie is verlegen? Verlegen Smurf. Ja, kijk op ons. En die allemaal kleine kinderen schieten. Gaat heel makkelijk, hè? Dankjewel. De tweede is geworden met metselsmurf. Oh, wie zou dat geweest zijn? Van blauw zijn metselsmurf. Oh, Esra. Hey, Bonnie en Clyde. Yeah. Zo, en alle kinderen zijn naar huis. Devin en Eli liggen in bed. En ik ben helemaal kapot. Ik ga ook zo richting boven. En ik wil hier bij jullie allemaal bedanken voor het kijken. Abonneer.